De Waad-eilanden Vlieland, Skielge, het Ameland en Schiermonnikoog willen zo gauw mogelijk een onderzoek naar het functioneren van Friesland Marketing. Nevens de VVV-organisaties opereert het provinciale promotiebureau te traditioneel en is net meer van deze tijd. De grootste kritiek is dat de campagnes die gevoerd worden, promotiecampagnes, veel te traditioneel zijn. Het zijn beurzen, het geven van attenties aan bestaande klanten. En wij zoeken het veel meer online, social media, om juist de nieuwe klanten te interesseren. Friesland Marketing is wat jou onbelangt geen betrouwbare partner. Volgens mij zeg je dat helemaal goed. Wij hebben geen vertrouwen in Friesland Marketing. De VVV-directies krijgen haar bezwieren stiepen van de ondernemers op de Waad-eilanden. Op dit moment merk ik eigenlijk totaal niks van Friesland Marketing. Behalve uiteraard dat ze hun eigen moordvrouw hebben, maar voor de rest merk ik er weinig van. Op het haatkantoor van Friesland Marketing reageerde directeur Paul van Gessel met mengde gevoelens op de beschuldigings. Zij vinden dan dat dingen traag gaan en een beetje ambtelijk. Ja, wij zijn niet van de ambtenarij, maar we moeten wel aan de regelgeving voldoen. En met name moeten er rekeningen betaald worden. En dat vind ik wel kwalijk eigenlijk van een club als de VVV's. 3 van de 5 tekenen wel contracten. Ze vonden een goed programma, een goede campagne. Maar ja, ze betalen niet en dan houdt het een keer op. Er is eigenlijk maar 1 project uitgevoerd en afgesproken is ook dat het bedrag wat betaald is door de eilanden voldoende is om dat te dekken. Er waren geen nieuwe projecten meer, dus er was ook geen enkele behoefte om daar nog meer geld in te steken. Friesland Marketing is de beloftes gewoon net nakom. Nou, dat is precies geformuleerd zoals ik het ook zou doen. Eén ding moet wel duidelijk wezen. Friesland Marketing is voor de promotie van de hele provincie. En we hopen vast net dat de Waad-eilanden subsidie krijgen voor hun eigen promotie. Als iedereen een beetje voor zich gaat, iedere terp en iedere eiland zijn eigen campagne, dat gaat echt niet werken. Dan moeten we niet terug. De kwestie had intussen de aandacht van deputaire Janne Wietske de Vries. Maar ze wil voor eerst geen inhoudelijke reactie aan.